Mechanisatiebedrijf Gebroeders Verbund aan de Bolkensteeg in Dongen is failliet. Dat heeft de rechtbank in Breda vorige week uitgesproken. Het bedrijf verkoopt, verhuurt en repareert landbouw- en bouwmachines. Het bedrijf heeft een schuldenlast van tussen de 8 en 9 ton. Waar dat aan ligt, is de curator nog aan het uitzoeken. Eind volgende week moet er meer duidelijkheid zijn over een eventuele doorstart.